Ik doe 3 gedichten over mensen die ik als mijn gelijken beschouw. En tijdens het voordragen mediteer ik mij daarop. Dit heet Lofdicht aan de zwarte vrouw. U bent zwart, u bent een vrouw. Sommigen noemen u negerin, sommigen noemen u zwarte vrouw. Het maakt voor mij geen verschil, omdat ik van u hou. Dan een meer episch, net afgerond gedicht. Ik heb medelijden met de armoedzaaier. Ik heb medelijden met de armoedzaaier. Hij komt niet goed rond. Hij moet de maand zien door te komen. Hij laat zich neuken voor weinig. Hij neemt het in zijn kont. U trekt zich af. Hij raapt zijn zakgeld van de straat. Zij moeten u niet in de maling nemen, omdat u buitenshuis uw inspiratie vond. Ze moeten u niet bij de oren grijpen, om door wie u uw ongewassen lul liet pijpen. U zwalkt wat op en neer, loopt doelloos door de straten. U schrijft poëzie, wat u uw Sinterklaasrijm noemt, terwijl u uw gedachtes focust op een welgevormde vrouwenpont. U heeft geen geld meer op uw rekening, uw vijanden in het café achtergelaten. U heeft het zonder te betalen verlaten. U bezoekt een openbaar toilet en laat uw kontgat schoonlikken door een verdwaalde straathond. Een prostituee ging op uw gezicht zitten. Zij moeten niet op u vitten. De armoedzaaier zoekt zijn geluksmomenten niet daar maar hier. Maakt kunstwerken van lege blikken goedkoop bier. Hij was eens een stinkende vreedzak in een vorig leven. Maar dat is niet nu, maar toen. Het is niet de kou, maar gebrek aan centen, wat hem de das om zal doen. Meisje van de ijsko. U bent meisje. U bent van de ijsko. Ik weet niet wat er rijmt op ijsko. Dan wil ik nog zeggen dat ik een boek heb. Dat heb ik al een tijd. Als je daar in zit bent, moet je naar me toe komen. Ik vraag er alleen de drukkosten voor. Dat is niet heel veel of weinig. Als je nog verder wil lezen thuis, dan hoor ik het wel. Dank u wel. Ik denk dat je over dat gedicht van die armoedzaaier wel een film kan maken. Die duurt wel 1,5 uur, denk ik. Maar